Yes, hallo, vandaag is juni de 23e. Ik wil hier vandaag twee soorten ries maken. De eerste wordt Mexicanischer ries maken, die heb ik al gemerkt. Maar ik wil vandaag een recept maken waar we zo'n ries voor brokken. Zo, nu wil ik je dat helemaal wijzen. En dan, nu hier waar we een andere soort ries nog maken. Dat is chineese ries, arroz chino. Dat noemt zich chicken fried rice. Dat is gebroedene ries met hennefleisch te maken. Mit Greins schmeckt sehr schön. Wir haben wir erst den mexikanischen Ries merken. Da sind viele Sorten, die sagen, oh, was ist das, was du nicht gemerkt? Na, nee, da merkt ihr anders. Was ist das, merkt ich von dir, da sind eine Million Sorten, und ich habe ein Rezept gefunden, was ich von dir will merken. So, nu habe ich ihn wiesen. Dankeschön. Okay, da will ich ihn wiesen, was wir hier brauchen. Hier haben wir so ein Chicken Bouillon, so ein Hühnerpulver, Hühnersuppe. Und ich tue so viel mag, und es steht Salz, brauche ich das, und das sollte ich merken. So, da weiß ich, ich habe schmecken. Und hier haben wir 3 Köffel Ries, witter Ries. Das ist ein langer Ries. Und hier haben wir ein Dosje Greins, dort haben wir Jalmeeren und Often und alles Sorten Greins zu machen. Da haben wir ein Dosje so ein Start gemacht. Und hier haben wir ein abgeschnitten nach Jalapeno Peperschout. Met zoetig taub, die kann je dan onzoetig, wanneer je wil. Hier haben wir Fire Garlic, oder Chesnickteen, abgeschnitten. Und hier haben wir 3/4 Teelöffel Cumin, oder Comino. Weil dort nicht haben, dann kann ich das gut lassen. Und hier haben wir ein Dosje Bacaljan. Je merkt de Bacaljan, die kann auch selber Bacaljan brauchen, wenn je will. Ich schafft auch sehr Fan. Aber ich habe diese hier von der Hand nicht, was das tun. Und hier haben wir eine halbe abgeschnittene Seppel. So. Nu werden wir anfangen, erst das Ries brun broden. Dankeschön. Okay, das erste, was wir tun, ist hier ein bisschen Schmalt nehmen. Je kan so Schmalt broten als je wil, aber ich will von der Schweinschmalt broten. Ich habe hier ist smart Spakenbrot, wo wir Schweinschmalt broten. Und dann wollen wir den Ries fein brun broden. Dat is smakbrun als, dan heeft hij veel beter Geschmack. En hier moet een noa bij zijn. En hier moet aanbreken, van niet dat verbrennt hem de ries. So. Ja, die vangt dan smakbrun te worden. Maar ja, hier moet hier moet aanbreken. En dan moet geduldig zijn. En dan wil hij niet verbrennen. Ik leef aan het ries, dat is zeer fijn bruin. Wollen wir uns wieder besser sein, ich habe ein bisschen vernichtere Bier da. So. Sehr fein. Nu wollen wir den hier aufnehmen und dann wollen wir von da wieder. Okay, das nächste, was wir dann wollen tun, ist, da wollen wir diese Bacaljan hier nehmen, das Dosje. Und alles taub. Gleich so. Und dann wollen wir das Chesnick hier auch nehmen. Und wir wollen hier nu versteckt 2 Lepel so ein Hühnerpulver nehmen, so ein Suppglas. Und hier wollen wir dann sein, wenn es zu salzig oder nicht salzig genug ist, dann ein bisschen mehr. Und dann wollen wir die halbe Sippel hier nehmen. Und dann werden wir das viel mehr und dann ist das recht, um die Ries zu jagen. So, kriegst du es dort. Und die Jalapenos, die wir hier was Fuß machen. Das ist alle Fuß fein. En dat Cumin, Comino, wat ik ook goed smaak. Ja, nu hebben we eens dat schaaft dat alle schrouden. Oeh, baby. Oké, nu kijk je maar wel, smaakt dit nu zit. Nu willen we de ries te 4 brengen. Zeer fijn. Okay, dann werden wir nu mal den Ries zu 4 bringen. Hier haben wir dann die 3 Köffel brune Ries. So, das hier alles ein Stück schmack nehmen. So. Und hier haben wir dann das durchgedrehte Bacaljan und all das sind 3 Köffel. Wo wir das hier so stort nehmen. Und einer macht einmal 2-mal so viel Wasser aus Ries, da fließen das. So, da wollen wir hier noch einmal 3 Köffel Wasser nehmen. 1, 2,
3. Da. Nu werden we dat wat een keer brengen. Nu werden we dat erop draaien, maar het plus af en simmeren dat, maar het fijn goed is. Dankzij. Oké, en dan wanneer die zo mooi mes goed is, dan doen we dat drankje maken. Krijg ze staan. Rieven we dat hier daar en laten we een stuk 4 voor 10 minuten plus hier een beetje zetten. En dan is dat Mexicanische ries rijdt. Dit over zeer smaak. Ik laat wat van de zeer schijn onkassieren. Oké, hier hebben we nu 3 kuffel ries gedampt, gekert. Nu laten we dat aufteilen, om dat chineese ries maken, dat chicken fried rice. Dat moet ganz kalt zijn en dat willen we fijn lekker hebben. So nu laten we die ganz aufteilen, dat het zeer fijn lekker is. Dat moet ganz kalt zijn. So anders staat dat bloß een beetje deeg. En dan, wanneer we deeg willen, dan hebben we 2 bakjes oder bultje baken. Maar nu willen we dat smaklood aufteilen, dat het fijn lekker is. En dan vandoor weer voor chineese ries. Dankzij. Oké, dan wil je weten wat we voor de chineese ries voor brokken. Hier hebben we 4 hondsschenkjes. Heb ik de knerkels uitgenomen. Je kan bakvlees brokken wat je wil. Hier hebben we 1 theelepel zwarte peper. Hier hebben we 3 eetlepel sojasaus, salsa de soja. Hier hebben we 2 eetlepel heinapulver. En hier hebben we 2 theelepel, wat ze naam sesame oil. Dat ga je hem stoot kijken, maar ik wil je dat mal wijzen. Da krijg je staat. Ik wil niet zeggen, goed concentreren hier, maar we hebben dat sesame. Maar je dat haan gaat, want ik brok je ook niet. Maar hier hebben we 4 teen chesnek, garlic. Hier hebben we een halve sippel abgeschnitten. Nu hebben we 1 doosje grains, dat is jalmeren en alles wat in grains erbij. En hier hebben we 6 kuffel gekerkte ries. En hier hebben we 4 eieren. Je kan meer of weniger, zoals je dan wil. Aber immer haan, nu willen we dat eruit merken. Oké, het eerste wat we doen, nu hebben we de pan of een heiter de wok. Want een klein beetje olive oil in. En dan willen we dat heinenvlees gebroden. Roast je bij zeer fijn. Nou, we nog heinenvlees te maken met vorher, dan doen we de sippelen door nog nemen. Dan doen we nog een klein beetje abkerken. Met de heinentoop. Next doen we dat chesnek gemaakt, dat garlic. Ja, krijg ze stof. Alle fijn durchbroeden. En dit had ik eerst niet gezegd, maar we worden hier nog een klein beetje zo'n rode peperkerne nemen. Niet te veel, dus een beetje. Dat zijn zo'n peperkerne wat ze aan pizza nog doen. Klein beetje spicy wat dan. Laat die heine aan de sippelen, dat chesnek, dat is alle fijn geworden, we dat hier uitnemen en dan het nächste we dan de eier broden. Oké, het nächste wat we doen is dan we deze eier slaan, 4 eier. Zo, perfect. Oké, dan willen we hier houden de pan hier wat heet. Klein beetje vat nemen, olive oil. En dan doen we. Dan gaan we deze eier broden. Wat is de start?
Just, aber das Eier hier broden, schafft über Säuerfan. With the scrambled eggs, huevos revueltos. Ja, want ik fan goed gaan, dan willen we die hier uitnemen, dan worden die weer. Ja, gaan we de Säuer fan goed. Fan fijn, nu willen we die weer. Oh ja, nu zijn we uit van de ries doen. Nu willen we hier het liepestje hard worden aan, een beetje olive oil. En dan doen we de ries hier aan. Dan nog een liepestje dichtbroden, dat plakt het stop. First like 2-3 minuten en dan wordt die weer doen. En dan wordt die hier gemaakt. Dan wordt dat fijne vleesjes in gemaakt. En dan dat heinapulver hier staat ook al in gemaakt. En de peper. En de sojasaus. Want je dat niet genoeg sojasaus hebt, je kan helemaal meer sojasaus gemaakt. Hier hebben we nog dat sesame seed oil. Nu wordt het een beetje bijgerieren en dan ik leer dat wordt opvangen. Zij fijn gerekend. Dat is al. Oeh. Zij fijn. Wat zijn er dan een beetje meer sojasaus maken. Wordt een beetje bijgerieren. Dan maak je start en dan voor 2 minuten of zo. En dan doen we de eier hier nog maken. Maak je start. Oh ja, dat lijkt wat een zeer schijne multi geven. En dan doen we nog dat rijst hier nog maken. Knaak ze start. Nu wordt het nog eenmaal een minuut of 2 degerieren en dan leggen ze weer uit te eten. Zeer schijn. Ja, kijk maar. Wauw. Oké, ik geloof we zijn nu uit te smaken. Dit is het chineese ries. Zeer schijn. Oké, dan willen we dat mal smaken. Zoals ik immer zei, we willen dankbaar zijn dat God ons wat gezegend heeft. En nu hebben we hier wat we namen Chinese chicken fried rice. Dat is gebroden rijst met heinenvlees te maken. En nu willen we hem een beetje smaken. Eentje wat hier nog veel is met meer peperzouten. Aber das schmeckt fein. Das ist einfach zu merken. Und schmeckt sehr fein. Dankeschön.